Ik kom er bijna nooit. Waarom niet? Ja, daar kan ik eigenlijk geen goed antwoord op geven. Ik ben meestal met andere dingen bezig. Ik kom elke week hier, ja. En koopt u ook allerlei spullen hier? Allerlei spullen, vooral veel groente en fruit. Ja. Maar u staat nu bij de kleding. Ja, dat is voor een jasschort van mijn moeder. Die is bij mij op bezoek, dus die kan hier ook goed slagen. Dus. Nou, ik ben er wel 3 weken niet meer hier geweest, maar ik moet nog een paar boodschappen doen. En dan wiept hem echt stel mij echt, dan ben ik thuis weg. En dan treft hij weer vrienden en kennissen. Ja, 3 bossen van die lekkere kruiden voor 2 euro hier. Kilo lekkere appelen voor 1 euro. Doe maar weer. Leuk. Ja. U komt er iedere week en graag zelfs. Ja. En wat koopt u dan zoal? Mijn groenten, mijn fruit, vis. En af en toe ben ik bij de toko. En maar kleding en zo? Nee, kleding nooit. Het gaat puur om de voedselketen. Ja. Ja, klopt. Elke maandag over. Ik vind het wel aardig. Alleen ik meen dat hij eerst groter was. Want toen stond deze kant ook helemaal vol en die is nu weg. Oh, sinds wanneer is dat? Ja, een maand of 3, 4 denk ik. En wat koopt u zoal op de markt? Meestal fruit. Weinig groente, want er zit een diepvries vol mee. Maar meestal fruit. En zoals kleding of iets dergelijks? Nee. Puur om het Ik heb fruit? een keer een broekriem gekocht, maar dan hield het ook mee op. Nee. Ja, leuk. Ja, zeker. Komt u vaak hier? Ja, meestal wel, ja. Bij de groenteafdeling vaak en wat andere kraampjes. En u heeft het nou over groenten, maar koopt u bijvoorbeeld ook kleding en zo op de markt? Nee, meestal niet. Nee. Waarom niet? Ja. Nee. Nee, daar ben ik ook niet naar op zoek dan. Nee. Ja, aardig. Het mag wel wat drukker en wat meer variatie zijn. Op zich gaat wel. Komt u hier vaak? Bijna iedere week om een stukje vis te halen. Alleen maar voor het visje? Visje, soms ook de kippetjes, soms wat groente en fruit. En dat is het dan ook. En kleding en dergelijke koopt u niet? Nee. Die vind ik geweldig. Hartstikke goed. U staat hier al lang? Wij staan hier al heel lang, ja. Hoe lang staat u hier al? Nou, ik denk een 40 jaar wel. Oh, dat is inderdaad al een behoorlijke tijd. Ja. En hoe doet Venray het dan vergeleken met veel andere plaatsen? Ja, best wel goed. Alleen die winkeltijden met verhouding met de markt, ja, dat moet een beetje gelijk zijn. Nou, wij komen al 65 jaar in Venray en het is voor mij een markt die heel goed is. Het is ook een tijdje heel slecht geweest met de verbouwing van het plein en zo. Dus dat we een tijdje erachter staan hebben, maar op dit moment draaien wij fantastisch goed. Dus leuke mensen, aardige mensen. De markt wordt goed bezocht. In tegenstelling tot er af en toe wat in de pers verschijnt, wordt de markt best wel goed bezocht. Diversiteit, er is nog wat aan te doen. Hè. Er mag best wel wat aanvulling komen. Maar voor de verdere rest de samenwerking met de horeca, terrassen enzovoort, ja, geweldig. En hoe is het nou nu vergeleken met vroeger? Want vroeger was de markt een heel stuk groter. Kunt u daar iets over zeggen? Nou, daar kan ik wel wat over zeggen. Het is de algemene tendens. Het is niet alleen op de markt dat minder is. Als je naar het winkelgebied kijkt, winkelaanbod kijkt, er wordt ook steeds minder. Het staat zwaar onder druk. Dus je hebt internet. Maar de markt is een ontmoetingsplaats voor mensen. En dat moet je ook zo houden. En waar we heel erg naar moeten streven hier op de markt is naar beleving. Dus beleving is het grootste goed van de markt. Dus met prijzen kunnen we niet meer concurreren. Maar je kunt wel als beleving de markt naar een hoogtepunt brengen, laat ik zo zeggen. En dat is ook hetgeen wat er dan veranderd is vergeleken met vroeger? Ja, zeker. Dus vroeger kwamen de mensen echt op de markt omdat het goedkoop was, tussen aanhalingstekens. Maar dat is voorbij, dat is over. Kijk, als je het grote winkelbedrijf ziet en je ziet de prijzen, dan is het totaal anders. Maar het is onpersoonlijk, het grote winkelbedrijf, terwijl de markt heel persoonlijk is. En dan moet je als ondernemer daar heel veel aan doen. En daar kun je ook heel veel aan doen. Dat is heel belangrijk. Wat doet u daar onder andere aan? Nou, de herkenbaarheid van de mensen. Hè? Dus dat je de mensen kent, dat je je klanten kent. Goed te woord staan, een goed product verkopen, toch voor een redelijke prijs. Dan kun je daar heel veel aan doen. Dus daar zie je, hè? Het is best wel druk.
En dat willen we ook zo houden, daar streven we ook naar. Nou, dat weet ik niet. Dus omdat het handiger is, dat zou ik niet weten of het echt goedkoper is. Misschien het ene moment wel, het andere moment niet, maar nee. Ja, vind ik wel. Ja, goede kwaliteit. Dus ja. Nee, dat is echt niet zo. Nee, jammer genoeg niet. Maar toch komt u naar de markt. En toch kom ik naar de markt, omdat het ook een stukje gezelligheid is. Nou, verse vis krijg je niet overal. Kip, gebakken kip krijg je ook niet overal. Maar goed, als ik naar de groenten en fruit kijk, dan is dat niet altijd veel goedkoper. Nee. Ja. Ja, toch wel. Ja, bij de groenten sowieso en kaarten koop ik ook nog wel eens. Dus ja. Ik vind hem niet goedkoper. Maar toch komt u naar de markt. Gewoon heel even kijken. Stropbrood. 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 Stropbrood.